Vandaag besta je 2 jaar? Ja, precies 2 jaar de Spelotheek. Oké, en hoe gaat dat? Ja, het gaat goed. We hebben spelletjes voor allerlei leeftijden, van jong tot oud. Oud-Hollandse spellen, coöperatieve spellen, Lego en Duplo. En iedereen kan hier komen spelen. Oké, nou hoor ik al een beetje uit betrouwbare bronnen dat je een beetje uit je voegen begint te springen met de ruimte die je hebt. Ja, dat klopt. Er zijn nu 140 gezinnen, gastouders en opa en oma's, die zijn een lid. En je wil natuurlijk alle speelgoed kunnen aanbieden en de ruimte is daar serieus te klein voor. Dus jullie zijn eigenlijk op zoek naar een grotere ruimte? Ja, we zijn op zoek naar een grotere ruimte. Als iemand iets in de aanbieding heeft, heel graag. Oké. En u, wat heeft u hiermee te maken? Nou, ik ben coördinator hier van de ontmoetingsruimte. Ik heb sinds een half jaar contact met Bianca, Pip en zo. En wij doen heel veel activiteiten samen. Ja. En we brainstormen vaak. En het polderwiel hebben wij gewoon ter beschikking gesteld voor 2 jaar bestaan van de Spelotheek. Oké. En u bent bestuursvoorzitter of u zit in bestuur? Ja, ik ondersteun hier en daar wat voor Bianca. En, ja, ik vind het gewoon heel leuk hoe ze aan de weg timmert hier in Dordrecht. En ik hoop echt dat ze een plek gaat vinden. Ja, waar ouders elkaar kunnen ontmoeten en heel mooi ook hier om met bejaarden dat samen te doen. Oké. Dus ik gun haar echt aankomende tijd daar een mooie plek voor. En waar zoek je eigenlijk een plek? In welke wijk? Of maakt dat niet zoveel uit? Het maakt eigenlijk niet uit in welke wijk het is. Het kan door heel Dordrecht. Want mensen komen vanuit heel Dordrecht en daarbuiten ook naar de Spelotheek waar die nu is. Ja, want ik heb je in de park al gezien dat je spelletjes voor het goede doel, voor de picknick was dat, hè? Ja, het was fantasiekoffertjes. Ja. Kinderen maken van iets, van niets altijd iets, gewoon een eigen fantasiewereldje. Dus eigenlijk is de Spelotheek gewoon een groot succes. Ja, zeker. Ik ben er heel erg trots op. Oké, dankjewel. Ja, dankjewel.